Koepelorganisatie voor zorgvoorzieningen Zorgnet-Icuro organiseerde onlangs het kwaliteitscongres voor de ziekenhuizen. Quality Indicators at Work. Wel, jaarlijks hebben we de gewoonte om eigenlijk een studiedag te organiseren rond kwaliteitsindicatoren en het gebruik van kwaliteitsindicatoren in de ziekenhuizen. Dit jaar hebben we er eigenlijk een subtitel aan gekoppeld. We hebben het genoemd Together We Improve, waar we eigenlijk vooral de samenwerking die er nodig is om kwaliteit ook wel tot een resultaat te laten leiden, om dat ook daadwerkelijk eigenlijk visueel ook hier op het kwaliteitscongres is te belichten. Together hebben we eigenlijk benaderd vanuit de patiënt, die vertegenwoordigd werd door het Vlaams Patiëntenplatform en ook door de overheid. Dan hebben we in het Together-luik ook nog de vertegenwoordiging vanuit de zorgprofessional, dus de zorgvertegenwoordiging vanuit de werkvloer zelf. Dan hebben we ook de directie, die uiteraard ook een cruciale rol te spelen heeft in het kwaliteitsbeleid van de organisatie waar ze werkzaam zijn. En dan als laatste hebben we uiteraard de academicus die ons nieuwe inzicht aanlevert, ons nieuwe tools aanreikt om de verbetering daadwerkelijk mogelijk te maken, ook in de praktijk dan. Speciaal voor het congres zakte professor Steven Swenson van de Mayo Clinic af naar België. Tijdens een managementopleiding ondervond hij zelf hoe belangrijk kwaliteit is en welke misvattingen erover bestaan. I thought quality was about trying harder and working harder and doing our best to serve patients. And it was the most important course I had because I learned that quality is really about taking the needs of the patient, driving out waste and variation and defect, and you get better care, you get a better experience for the patient. That was easy, and what I really learned was it pays for itself. It's free, because if you take out variation, waste, defect, process inefficiency, overuse, that portfolio of activity saves millions and millions and millions of dollars for the hospitals and the clinics while you're doing the right thing. Vanuit zijn lange ervaring geeft professor Swenson de Vlaamse ziekenhuizen een paar belangrijke inzichten mee. The triple aim starts with the experience of the patients and their families. The second part of the triple aim is lower costs and better outcomes. The second characteristic of the most successful organizations and countries is to move towards paying for value instead of paying for volume. So in too many countries on the planet, including America, the primary reimbursement is fee-for-service. And fee-for-service is not patient-centered. In fact, it puts a conflict of interest between physicians, often hospitals and clinics, in what's best for the patient, because the decisions are always a little bit blurred by the money that you can get. What we want is a system that pays for value, that pays for higher quality, for better outcomes, for better service, where there's no financial conflict with the hospital or a physician to do something that might get the money, but the patient may not need. And so when you look across the OECD countries, there's a tremendous amount of waste. If we take the idea of being patient-centered and we take the idea of paying for value, then we can free up some of the money that we waste on healthcare and put it where the countries need it more, where there's a better return on investment. So value instead of volume. Ook in eigen land staat een uitgebouwd kwaliteitsbeleid, gedragen door het hele ziekenhuis, steeds hoger op de agenda. Dat beaamt ook dokter Frank Wekers van het AZ Turnhout. In het kwaliteitsbeleid zelf van het ziekenhuis is om iedereen mee te krijgen in het verhaal en om consistent over langere tijd eigenlijk een kwaliteitsbeleid en mensen overtuigd te krijgen om te investeren in dat kwaliteit. Mensen moeten zich gesecuriseerd voelen, moeten zich veilig voelen om dingen te melden aan elkaar. Zeker in de relatie verpleegkundigen of andere paramedici naar artsen toe is dat altijd niet zo evident. En dus artsen hebben daar een heel grote verantwoordelijkheid ook voor om die cultuur, die openheid, om die te stimuleren. Een visie is wat dat betreft ook belangrijk. Moet uw organisatie van overtuigen dat we dat duurzaam willen ontwikkelen, kwaliteit. Dus een goed plan, duidelijk plan ook, niet vage begrippen. Duidelijk zeggen waar dat we naartoe willen, wat dat we wensen dat aangewerkt wordt. Voorzitter Dirk Raamakers van het Vlaams Indicatorenproject is alvast tevreden met de gezette stappen. Met de ziekenhuizen zijn we al zeer goed gestart, ook met
de website afgelopen jaar. Maar ook de geestelijke gezondheidszorg zien we toenemend dat zij stappen zetten. En ook in de eerste lijn zijn we bezig met de voorbereidingen van een eerstelijnsconferentie. En dus volgend jaar gaan we al trachten in één structuur al die sectoren toch wel een stuk rond de tafel te brengen en een zoveel mogelijk afgestemd Vlaams beleid te ontwikkelen.